Andor, bisto Auroene Vreed, Richting Velsen, de Cambuurbus nog zien kan. Ja, ik denk niet in ze maakt voetbal. Ik ben hem steeds hier stil. Maar Ze staan hier stil? Ja, serieuze problemen. Serieuze problemen. Ja. Trouwens, 8 seconden. Oh ja, de gast bekend, meidje. Zeker, en dat is voormalig Cambuur-onvaller René van der Wij. Tokkie natuurlijk op zat, toch? Tokkie van der Wij. Ja, juist. Zeker. En natuurlijk de Nij-Enker van Omroep Friesland. Hij zit er. Roelof de Vries. Roelof de Vries. Trouwens, Luc Brouwers, die roen aardig leeg voor de camera. Oeh, Bist dat Joet ek van doel? we vagen mij een heel soort vlier aan, joh. Oké, nou let's go. Heerenveen pakt net meer als een punt tegen de hekkersluiter RKC Waalwijk. En Cambuur houdt maar 1 punt oer onder wedstrijden tegen de FC Den Bosch en Telstar. Mijn naam is Arine de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Lonely in this crowd, I sit alone. Oh, wat een mooie opval. Wat een prachtig doelpunt is van Telstar. Het is 1-0 en dat is geen verrassing. Nou dan misschien de facet. Smans. Ja! Ja! She said, oh, hi, nice to meet you tonight. Maybe we Het is 2-0 voor Telstar en er valt op een ei neer van de season. Weer een prachtige opval. Cambuur wordt skeeltikt in Velsen Zuid. Pauwels komt het 16 meter gebied. Die speelt het hem naar Diemers. Diemers aan het doelpunt. Dit is van Cambuur Nedergat. En het is Mark Diemers bij de ontsluitingstreffer. Ja. Het wordt een puntje. En waar wint dan wel meer? Komt er een remontada aan van PSV. Feyenoord-achtige proporties. Oh, het is Hens van Oliver Brouwer. Wacht het op het fluitsignaal. Komt het? Iataren? Ja, doelpunt. Het is de 1-1. could dance all night. En de heren zitten om tafel. Andor Faber, Roelof de Vries en René van der Wij. Mooi dat je er bent, René. Welkom. Ik heb de verleden week even met Mark Diemers. En Mark Diemers was behoorlijk kritisch. Hij zei van het mooie al wel wat. Hij vond er niks om vorige week. Nee, hij vond het maar wat flauw. Ja. Dus hij had echt verlet van een jongen met een kritische mening, maar wel onderbouwen. Dus ik ben blij dat je er bent. Dankjewel. En dan nemen we Hoge Roelof verwachtingen. gewoon op een Cape Town. Nee, dat Mooi moet, nog, Roelof maar naast je mij. moet wel leren niet te veel lachen om de grapjes van Arjen de Boer. Maar ik heb begrepen, Roelof, Ja. dat gaat nog maar René voetballen. Tjin René voetballen. Nee, Tjinder René voetballen. Kun je je nog herinneren? Ja, die wedstrijd die staat. Die weet ik nog. Nee, maar even serieus, René. Wat voor niveau wie dat? Want we hebben het door Roelof, hè? Ja, maar vroeger was dat wel een talent. Ja? Ja, zeker. Grootste talent van Frisia, toch? Linksback van Friesia. Ja. Linksback? Ja, ik denk. Mid. Mid. Oh. Oh ja? Ja, voor de, maar Frisia C2 of C3. En dan, ik weet niet hoe vaak tegen elkaar gespeeld, we hadden wel bij dezelfde leeftijdscategorie. En hij zat daar bij Stiens, C1, D1, ik weet niet meer wat het was. Maar het was altijd wel een beetje vervelend, want of we nou alles wonnen, we verloren altijd was Stiens en altijd met 9-0 of 10-0. En hij scoorde er altijd 8 of 9. Je verwacht het net, hè? Irritant. Ja. Ja. Hij was echt heel goed. Ik wist wel waar ik moest staan bij welke tegenstander. Ja. Mid. Ja. Maar goed, Tjin Wurdig is nou trainer in de tweede divisie bij Gene Muiden. Maar hij is 4 seizoen hij is bij Cambuur voetballen. Neem even wat mooie spelers uit die tijd. Toen ik begon, René van Rijswijk. Wie hebben we meer gehad? Dijkhuizen, Stegeman. De scorende taxichauffeur. Akatjak. Ja, Jamal Akatjak. Ja, zeker. Gootjes, Ja. echt toevallig. Gootjes. Nee, die was voor mijn tijd. Ja, we kregen ervoor. Ja, Kregen ervoor. Nee, maar wel nog. Jij dat ook de slechtste spits alle tijden? Nee, dat doe ik niet. En de Specht. Hij stak met voetballen. Van Zundert. Van Sundert. Ja. Michel van Sundert. De Ja. Specht. Ja, nou ja, goed. Ja, toch. Je gooit Het ze is er leuk. even in. En waarom heette die de Specht? Nou, vanwege zijn uiterlijk, denk ik. Ja, geen idee. Ik weet het niet net. Of nee, geen idee. Maar volgens mij wie een beetje een spits gezicht hier. Wat. En nou ja, goed. Nou ja, je houdt ook niks. Maar goed, dan is Benny Eliauwert. En dan is al heel gauw kamst in de jeugdopleiding van Cambuur te lonen. Maar op een gegeven moment gist hij naar Heerenveen. Ja, Hoe wie dat? moeilijk. Maar ja, goed, weet je moet keuzes maken om je carrière een boost te geven. En bij Cambuur was het gewoon eigenlijk, speelden we eigenlijk altijd tegen amateurs. LTC, Achilles, 1894. En, Frisia. nou, niet eens volgens mij. Nee, die speelde niet zo hoog. Nee, dat niveau niet. Maar die uitslagen waren gewoon veel te hoog. En daar zat totaal geen enkele prikkel in wedstrijden of om je te ontwikkelen. En ik weet nog, Johan Grote was mijn trainer. En Cambuur en Heerenveen zaten wel bij elkaar. Maar ja, dat ging om 1 wedstrijd nog wie kampioen werd. En die ging naar het hoogste niveau, het landelijke niveau. En dan speel je tegen PSV, Feyenoord, Ajax. En dan speelden we gelijk tegen in de jeugd met Van der Vaart en Stekelenburg, dat soort jongens. Leonardo van Persie, die zaten bij Feyenoord. En ja, dat leek me natuurlijk ook wel wat om je te ontwikkelen. En, Maar goed, dat is wel een hele andere koek als Roelof de Vries natuurlijk.
Ja, goed. Ja, Roelof, ja, op een gegeven moment... daar kwamen we niet meer Zat er tegen wel te dichtbij. spelen. Ja, zat er heel dichtbij. Ja. Maar goed, nou we toch even een kwart oer Heerenveen hebben. Roelof. Ja. Rudolf? Roelof. Ja. Makkers die als zorgen. Elke week meer. Ja, hè? Oh, meer zelfs Meer? als Ja, vorige nog week. meer dan in de week. Oeh. Ja. Nou ja, goed, want ik roen Oudoen Vreed. Zo Heerenveen moest voetballen en ik Ja. wie kleer mooi de interviews en ik roen de passer om te uit. Ja. En er kwam een sponsortje in. Hij had wie een voor de Bregenbouwer. Maar hij zei van, hij vond iets te negatief, hoe Heerenveen, in de sportcast. Het moet alweer wat positiever. En ik heb zelfs zoiets van dat mensen daar hun als zwaar genoeg maatje, dan is het echt de neet wel echt heeg. Denk je net? Ja, nou ja, het is al sinds de wedstrijd AZ uit. Is het gewoon betonvoetbal. Het is net om on te gluren, het is net om on te sjen. Het is niet leuk meer om naar te kijken. Hoge verwachtingen geschept toch van Persie. Maar ik vind het nou echt niet meer leuk om naar te sjen. Leuk en goed voetbal is natuurlijk nog wel even skill. Ik vind dat het best wel aardig verdedigd wordt zo nou en dan. En de joystick wel onder het expected goals chin wat Heerenveen nou krijgt. Dat is wel wat zakken. Maar het aantal expected goals voor, dus het aantal kansen wat ze creëren, is juist ik heel bot zakken. Just verloren dat Van Persie volle conservatieve rond voetballen is op dit stuit. De hele ploeg eigenlijk. Nou, dus gewoon net zo verloren. En zie je gewoon winnen met RKC. Een domme handsbal van Brouwde. Dan pak je gewoon de 3 punten. En dan ga je toch nog wel een redelijk goed gevoel naar huis. Maar ja, Heerenveen supporters willen gewoon wat meer. Ja, ik denk dat we er rond hebben, jongens. Zo, Kom nu maar wel. door. De stellingen. Ja, hij Komt-ie. gaat ervoor zitten, René. Want hij weet, ja, nou maar door de baan. Nou, moet je scherp wezen, René. De eerste is ik voor die. Mark Diemers maakt in het belang van het overtal gelijk op 6. Ja. Ja. Nou, die ben we kwijt als haker. Mark Diemers, het moest kritischer, toch? Ja, Ja, maar 100 op 6. Nee, een goede onderbouwde mening. Prima. Roelof. Goeie onderbouwde Maar mening. we komen er haast nog weer op. Ja. Roelof, Heerenveen is een degradatiekandidaat. Ja. Oh, ik krijg straks weer op Twitter die degradatiespook en zo. En, Andor, Die jongens spijt van Benjamin dit antwoord. Pauwels wordt in de winter verkocht. Nee. Roelof, het spul van Heerenveen onder Van Wonderen wie beter als nou onder Van Persie. Ja. Ja, zo. Andor, Mickey van der Hart en Andries Noppert hebben allebei de geen toekomst meer bij Heerenveen. Zitten we met de ontkenning. Is het er maar eens? Ja. Dus ze hebben geen toekomst meer. Ja. En de laatste is van René. Cambuur kan beter een nieuwe spielersbus kopen als een nieuwe spits. Nee. Nee, maar goed, toch die stikken in de bus en ze verlen. Nee, Ze hebben denk net ik verlend. niet. Sorry, league spelen. Excuus. als een Het nederlaag. viel als een verlies. Ja. Ja, dat denk ik ook als je naar Telstar gaat. Maar goed, dat heeft niks met de bus denk ik te maken. Maar ze hebben een jaloer in de kjelstien naar de Ausludiek. Ja, dat is absoluut niet bevorderlijk voor de prestaties. Super lastig. Je hoort het ook. Hoofdpijn en dampen en alles erop en eraan. Alleen goed. Een spits is denk ik wel even belangrijker om nog tot betere prestaties te komen. Ja, maar wat dat? Want Do vertelde dus van, Do heeft maar Harkema zijn boys. Hij steekt wel eens een keer iets mij maken. Ja, wij reden op de weg. We zaten te kaarten. En Ik mij Henk de Jong, hè? Nou, dat moet ik hem navragen. Maar het spant erom. Maar we zaten te kaarten en er was een klap. Die bus, en iedereen zat recht overeind van de stoel af. Een zwaan tegen het raam. Ja, Maar die beesten zijn groot. En hij klapte tegen het raam aan over de bus heen. Dus je hoorde bong, bong. En ik denk, oh mijn god, wat dit? Er zat zo ster in het raam, dat is niet normaal. Dus moest ook de bus aan de kant. Ook een nieuwe bus. En uiteindelijk won woen? Ja, uiteraard. Uiteraard. Geen idee meer, maar ja. Nee, maar nog eventjes, het klinkt net als een ideale voorbereiding. Nee, als je dat je een beetje vertraging hebt en dat je de pasta in plak van een jaloere een kwartier op eten matten. Oké, dat valt Ocean, maar vooral dat die uitlaatgassen in de bus hong. Werd spelers inderdaad Pien Holle van kregen. Misselijk waren. Ik die naar de interviews. Remco Balk, die zit achter mij. Die praten met een Nog te collega. kuchen? Die ziet inderdaad serieus. Die ziet gewoon continu te wassen. Dus ja, dat heeft natuurlijk wel invloed op zo'n wedstrijd. En ja, ik vind het lastig om dat één op één te vertalen naar die eerste helft. Waarin Cambuur echt heel min wie. Maar Henk die dat wel? Ja, deels. Hij zei het wel van, gewoon wij zoeken dit net als excuus om vieren. Dat doch ik nou wel. Maar ja, als je dat die eerste helft zo min wie, dat kwam echt omdat Cambuur tactisch gewoon net stieren. Oké, maar eerst even hier naar Henk de Jong. Dus zullen we dat dan? Hoe de bus? Het is wel een excuus, want het leek gewoon waardeloos. En daarna is het dus eigen schuld, hoe we het doen. Maar dat is echt net normaal. Ik hier de les van de eigen van Pien Holle, misselijk. En dan ben we slecht begonnen. Hè? Maar wat we omdraaien kennen na 24 minuten is hartstikke knap.
Ja, dan even inzoomen op dat wat voor de wedstrijd gebeurt. Want je zit in de bus met je man en dan binnen spelers die het beginnen van ik krijg wat pinehollen, een nuvere geur. Ja, rare geur in Bouwkie, de hoesten die jongens en dan zagen we de wedstrijd spelen. Hè? Dus het is 3 kwartier lang in dampen. Eerst had net die strooders en ze denkt nou wat een vreemde geur, maar het wordt steeds botter. Nou ja, en het dak weer nog stuk, want we gelukkig achterhouden, want dat weer nog weer steenkoud. Ja, weer een hele gekke reis. Het dak wie ik nog stikken, het is wat echt een nijbus. Ja, het is de 12e keer hè, dat dit gebeurt. Want in februari is uit naar FCM en toen stien zo'n de zijkant van de diek. Toen verleren ze. Ja. Maar daar wordt ik wel naar Sjoen. Ik heb begrepen dat de bus het kwartling nog een beurt had. Dus ik weet net bij wat voor garage die West had. Maar daar is misschien iets net helemaal goed gegaan. Maar ik kreeg daar letter nog een foto. En daar lijkt gewoon iets onder in die bus. Dat het die hele reis lijkt te smeulen, zeg maar. Nou ja, dat wie oneind van de rit wie dat zwart. Dus dat wie gewoon ontbaan. Dus ja, dat is natuurlijk dat jouw gasten, weet je, net per se heel zoen van worden. Denk je een sabotage? Zit de jury hierachter? Ja. Denk je zo erom? Nee, natuurlijk niet. Nee. Nou, verleden weekend zei Geert van jongens, als je 2 keer winnen van FC Den Bosch en van Telstar, dan sta je 4e. Ja, nou verlies je van Den Bosch, ternauwernood gelijk nog van Tjen Telstar, dan sta je in 9e. Dat valt dan toch een beetje hoor. Nou, je hebt gewoon een goede reeks achter de rug. En dit zijn ook weer wedstrijden die had je gewoon wel kunnen winnen. Hè? Telstar vind ik net. Den Bosch kan weer winnen, maar Telstar wie echt gelokken dat ze nog een puntje helden. Ja, nou, misschien heeft dat nog wel een beetje met de voorbereiding te maken. Hè. Je moet niet te veel met excuses, maar ik snap het wel. Want als jij zo aankomt, je hebt echt een klote reis gehad. En de eerste helft stond het niet goed. Waardoor Telstar leek alsof ze heel veel ruimtes hadden. Vooral in de omschakeling kwamen continu. Alleen je hebt gewoon de laatste tijd ook. Je mist gewoon, denk ik, het rendement. Hè. Je mist iets te veel kansen. Waardoor je wedstrijden gewoon sneller kan beslissen. Want ook tegen Den Bosch, die had je gewoon moeten winnen. Ja, Michael de Leeuw hier gewoon de winnende goal hier op zijn schoer. Ja, die had hij inderdaad moeten maken. En dan met 2-1 en dan wordt het ook gewoon 4-1. En daarin hebben ze net te vaak wedstrijden dat ze gewoon te moeilijk aan het scoren komen. Terwijl de kansen, dat zijn prima voetballende mogelijkheden. Hè? Dus dat zit er echt wel goed in. Maar dan nog even hoe die positie van Diemers. Door Sais van, liever op Sais als op zien. Maar hij wil zelf op zien. Snap ik. Maar waarom had hij dan op Sais nevens hij? Nou, ik denk dat hij een van de meest creatieve voetballers is van Cambuur. Zeker op het middenveld, in het vrijlopen, in het opendraaien. Je ziet ook bijvoorbeeld de eerste kans van Telstar. Dat Kieftenbelt wordt ingespeeld. Je weet, iedereen zit kort. Daar moet je dan iemand hebben. Het enige wat je kan doen is wegdraaien. Maar of een kaats op de keeper, je krijgt alsnog een lange bal. En hij heeft het vermogen om wel weg te draaien, zodat je via het middenveld kan doorvoetballen. Dus hij is continu naar op zoek naar de vrije ruimtes. Nou, en ik vind aan de ene kant op 6, dan speelt hij wat te laag. Ik heb hem liever ook wat hoger, want die rond de 16, die goal, daar zullen we het al over hebben. Maar ja, dat is fantastisch. Daar wil je hem hebben, rond de 16. Dus hij zit er eigenlijk ertussenin. Het is dus eigenlijk wel een 8. Maar wil je echt aan het voetballen komen tegen ploegen die bijvoorbeeld heel laag staan, vooral in het Cambuurstadion, dan denk ik dat hij wel geschikt is daarvoor. Wat is dan jouw ideale middenveld bij Cambuur? Ik had in het eerste hoofd Kieftenbelt. Die vond ik nu wat tegenvallen, maar dat kan natuurlijk gebeuren. En ik denk dat Mark daartussenin moet gaan spelen. Hè. Niet te veel de bal gaan halen, niet te laag. Juist hoger op het veld. Ja, en ik ben wel gecharmeerd van Narti. Dan heb je eigenlijk alles. Dan heb je diepgang, je hebt power, je hebt voetballend vermogen. En je hebt iemand die op de winkel past, noem ik het altijd. En dat is dan Kieftenbelt. Ja, en al moet ik zeggen dat Soeren, die komt er nu wel in. Ik vind hem steeds beter voetballen. In het begin vond ik hem wat rustig, wat kijken, wat weifelend, weet je wel. Hij moet veel meer energie gaan Maar kun je niet waar net omdraaien dan wol steeds maar Diemers op het plak van Kieftenbelt, daarvoor Soeren en mijn Narti. Ja, maar ik denk dat Soeren minder dreiging heeft naar voren toe dan Diemers. Diemers, denk ik, aan het eind van het seizoen gaat hij gewoon meer goals maken. Ja, je wilt Soeren op het plak van Kieftenbelt en Diemers gewoon op dat zou, 8. als Soeren straks wel gaat leveren en hij komt er nu steeds meer in, dan zal dat natuurlijk ook vanwege zijn leeftijd, vanwege zijn contract, zal dat een fantastische oplossing wezen. Maar Henk wil toch eigenlijk altijd een verzorgde opbouw van achteruit. Dat heet toch volle meer mooi in Diemers? Ja, maar goed, als je hem al telkens in de eerste linie krijgt, het enige wat hij dan gaat doen is ballen doorspelen naar de zijkanten, aanval opzetten. Maar ik heb ook liever iemand die daaronder komt met een goed schot, met een goede steekbal. En ik denk dat hij de beste steekbal heeft. Ja, maar nou snap ik het toch net, René. Want toen zei dus niet correct van Mark Diemers, maar in het belang van het overtal op Sais. Ja, zeker tegen heel veel tegenstanders die nu het eigenlijk inzakken. Maar Elias heeft hem dus maar eigenlijk heeft hem leven toch ietsje jipper. Ja, ik wel. Dus alleen is heger. Het is echt een McKnighting bij die stelling. Van aan de ene kant inderdaad wil je hem
in deze fase misschien opzij is. Maar aan de andere kant, zijn beste positie is wat hoger op het veld. Maar even over Diemers. Want ik wie tientje voor het eerst trouwens in Cambuur Stadion. En Cambuur Den Bosch, Actioen. Dit is vloek in de kerk. Het is een vriend van de show. Daar was maar in de zandbak zitten. Oh, echt? Oh. Ik vond Diemers slecht. Man. Hij schiet die bal erin, maar dat weet je echt wat ik goed hier. En het verraste mij een beetje. Want ik zo, dit is zo net alle wedstrijd van Cambuur. Dat komt vaak meer uit. Of ze, nou ja... Is er ook maar in eigen programma? Ik heb er ook mijn eigen programma inderdaad. Anker, hè? Anker, Anker van Omroep. En dan... maar ik heb dus meestal om je heen, hè. Ik heel negatief voor Diemers. Het seizoen is hier al kut. Haal die vent er eens uit. Waarom gaat die er niet uit? Dat idee. Nou kan ik dat net bevestigen. Maar ik vond hem in de Bos inderdaad net goed. Maar ja, hij maakt het wel met het skill. Maar een fantastische trap. Klopt het een beetje? Het gevoel van al die Kambuurmantjes om je heen? Is hij wat zwak? Of was het ook als jeugdvriend net Oh nee, zeker. Wij ben ik jeugdvriend. Ja. Op zaterdag, van de zaterdag. Hè? Ja, precies. Van die 90 minuten, ja. Met het DKV er, ja. Nou, als je, de kritiek die hij het meest krijgt, is dat hij postbode voetbal speelt. Ja. En dat komt omdat hij inderdaad, Jondal in het begin van het seizoen wat vaker opzij spelen. Ja. Wat meer waarom. Ja, je wil hem echt heger gaan. Hij koert de bal net altijd goed kwijt. Dan ga je erin, maar die bal, dat is inderdaad net zijn kracht. Als je hem echt op zijn best broeken willen, dan denk ik, ben ik dat mij René is, dan wil je hem heger op het veld halen. Ja, dat had hij ontnood aan net supervolle spelen. Nee, dat heb ik. Maar hij moet ook de bal kwijt kunnen. Ja. En ik vind gewoon dat er ook nog te weinig diepgang is. Ja. Je hebt nu Pauwels gelukkig aan het voetballen, want dat deed hij in het begin van het seizoen. Kwam hij heel vaak de bal ophalen Ja. en nu gaat hij echt veel diep. Dus juist niet waar hij wel een connectie. Ja, absoluut. Dus daar kan hij al de bal kwijt. Maar er zijn meerdere mogelijkheden waar hij de bal kwijt moet. Want de tegenstander gaat dat ook rekening mee houden. Die weet Pauwels is snel, diepgang. Diemers gaan ze ook vastzetten. Dus er zullen meer mensen in het spel betrokken moeten worden om ook Diemers sneller te laten spelen. Maar Pauwels raad je dus net kwijt in de winter. Nou, ik kan nu wel het juist hem horen. En ik denk ik net, hij had natuurlijk, hij is bij Vlagen fenomenaal. Maar zoals Oren en Vreed, ja, dan ben ik wel momenten dan just hem te lang net. Hij is Als er nou een ploeg komt die biedt €1 miljoen. Nee, tuurlijk, dan is hij voort. Maar ik denk net dat ploegen dat was zullen. Dus ik denk, Pauwels gaat voort, maar na dit seizoen. Wat denk je, René? Ik denk dat hij inderdaad ook nog blijft. Omdat ik denk dat hij nog moet gaan werken aan zijn rendement. Assisten, aan goals. Hij heeft de kwaliteiten. Maar dat moet dan ook tot uiting komen in rendement. En ja, goed, hij mist nog wel eens een kans dat ik denk, oké, weet je, blijf rustig in je afwerken. Zoek gewoon rustig een hoek. Zijn acties zijn fantastisch. En hij is snel. Hij heeft eigenlijk alles voor in potentie om echt een hele goede speler te worden. Wist trouwens wat ik echt werkje met rendement? Jereveen. Hè, toch? Roelof, nou is die wedstrijd zien. Ja. Tjen RKC Waalwijk. De liedmaker trouwens van RKC, dat wie een benutte strafschop. Dat wie het eerste schot op doel, notabene. Maar goed, we kunnen het heel lang hoe die wedstrijd hebben. Naar Ouderin ging het vooral over het interview met Luc Brouwers van de ESPN. En dat ging vooral over het feit dat de supporters die zongen vrij regelmatig van wisselspeler Simon Olsen. Ik ga hem zelf weg voor de microfoon horen. Even hier naar Luc Brouwers. Simon Olsen, je mag vinden of als je vindt dat hij mag spelen, prima. Dat is niet aan mij. Maar er zijn wel andere jongens die op het veld staan die het ook kunnen gebruiken. Dus je mag Simon Olsen roepen, prima. Maar het is misschien ook wel eens belangrijk om iemand anders te roepen. Om weet ik dan wat. Want we kunnen het allemaal gebruiken. En dat is meer mijn punt. En daar stoor ik me aan, ja. Had Luc Brouwers een punt? Of mooi de supporters gewoon jongen wat ze jongen wollen? Nou, feitelijk jongen wol. Als het niet kwetsend is. Dit wie zeker net kwetsend. Dit wie zeker kwetsend. Ik vind dat Luc Brouwers wel een punt had. Ik show dat dan wel op televisie. Dus door is in het stadion. Dan is dat misschien krijg wat meer beoordelen. Ja, ik heb een koptelefoon op en ik jij altijd die muziek van Omroep Friesland. Of ik jij naar mezelf. Ja, dus ik hoor het net echt jaren. En dat les het toch het lefst. Oh, dat vind ik wel leuk. Het is toch een beetje humor. Ja, meestal hoef ik net om dat te luisteren. Maar goed, Luc Brouwers die had er wel een punt. Dat het publiek van Jereveen het algemeen veel vaker, maar nou ik weer zeg wat te gauw uit het in de kritiek. Want het publiek moet wel beseffen dat de mogelijkheden die Jereveen had net zo heel grut binnen. Als het 10e eindigen, als het 14e eindigen, is dat al hier vrij logisch. En het Jereveen publiek verwacht het gewoon volle meer. Nee, maar het publiek zong dit omdat ze Simon Olsen in de basis hadden. Nou ja, het fluit en ik een beetje boegeroep, vooral aan het einde van de wedstrijd. Dus die kritiek Dat van maak Luc ik wel Brouwers. toch dat je hier niet een spelletje in de hekken sluiten. Ja, maar je dan echt boe. Ik vind boer nog vrij fatsoenlijk. Ja, toch? Ja, dat is maar de Ooswend. Dan is onder Dick de Boer en Roy Wesseling traint. Dat wil alleen maar boergeroep in het stadion. Ja, en de rest. En de rest. Ja. Ja. Maar goed, het is emotie.
Ja. Ja, en Ja, supporters en die dat hoort er tonen een dat. beetje bij. Dat is op zich logisch, toch? Maar dat is eigenlijk wel mooi dat er nou een speler van Heerenveen voor de camera zit. We zeggen altijd van, nou die spelers die hebben niks te melden. Nou, had een speler wat te melden. dat- levert, dat- hè? dat Luc wordt- levert. Ja. Luc levert altijd. Nou, wat vies je ervan, René? Ja, weet je, aan de ene Stel kant... die onvierde dat het bij Genemuiden. Ja, ik vind het niet gepast dat hij dit zo naar buiten zou brengen in die zin. Want hou het gewoon intern. En wat hij ook zegt van ja, andere jongens hebben het ook nodig. Ja, dat klopt. Maar je moet het ook gaan verdienen. Hè, de supporters, als jij niet goed voetbalt, ja, dan zullen de supporters daar ook anders over nadenken. En ze zullen op een of andere manier wat missen daar in het elftal. Nou, ik denk dat Olsen een stukje creativiteit kan brengen. Ja, en dan gaan ze naar op zoek. Ja, zolang jij wint, dan krijg je dit niet. Nee, hij trouwens zijn excuses om binnen. Hè? Via zijn persoonlijke Instagram heeft hij zei van ja, ik hier misschien oren willen kiezen matten. Vooral het viel als een mes in de rug. Het er letterlijk zijn. Nou, zei hij dat net deze matten. Maar goed, ik denk dat de supporters en de spelers die zitten ook in een orenbelevingswereld. Want die spelers die werk je haar echt wel het snot voor de eigen. Maar ja, die supporters die willen maar één ding. Die willen gewoon eigenlijk 3 punten. Ja, en in dit Ja, geval maar daar gaat het en ook Simon Olsen. Ja, nou ja, goed, dat moet Simon Olsen natuurlijk zelf op de trainingen en in invalbeurten. Als hij die minuten krijgt, moet hij dat afdwingen. Alleen, het moet een wisselwerking zijn. En ik denk dat je veel beter kan gaan zorgen dat de supporters erachter gaan staan. En in plaats van dat je nu gaat roepen van ja, wij vinden dit niet nodig. Of hij in ieder geval. Ja, het komt natuurlijk ergens bij, hè, die onvrede. Het is net nou voor het eerst dat er in één keer Nee, kritiek is. Botta. Die kritiek neemt de Oranje Week een bot aan. En ik denk dat terecht. in mijn optiek Heerenveen en Van Persie dat zelf ook veroorzaakt. Maar nou, ik weer een onberiepelijke keeperswissel. Ja, dat zwelt die kritiek echt on natuurlijk. Ik heb daar net zo volle moeite mee met die keeperswissel trouwens. Ik vind Nee? dat- ik hou er wel van dat, Nou, dat zo'n trainer eens een keer denkt van... Nou ja, ik zou het zelfs per wedstrijd wel leuk vinden dat hij de keepers wisselt. Dat had hij dan nou net in. Hij had het nou per reeks van wedstrijden in. Oh, ik vind dat wel prima. Eerst keer Mickey van der Hart, toen zei je Noppert, Ja. nou weer van der Hart. Ja, en ze zitten dan, ja, je moet de keeper vertrouwen geven. Ja, het zal allemaal wel. Maar ik vind het wel leuk. Zullen we even heren naar Mickey van der Hart, wat hij er zelf van vindt? Leuk. Ja, leuk toch? Ja, omdat het kan. Ja, wat ik zeg, leuk is anders, maar ja, ik ben blij dat ik weer speel in ieder geval. Maar ja, ik voel me een beetje af en toe alsof ik tussen allerlei vuren in sta en ik probeer gewoon mijn ding te doen, weet je wel. En, Hoe bedoel je dat, tussen vuren in? maar ja, dat gaat natuurlijk van alle kanten, lees je van alles en ja, dat probeer je voor af te sluiten. En ook ja, op de achtergrond dan voel je natuurlijk dat er bepaalde spanningen zijn. Ja, en dan is het aan mij om daar gewoon mee om te gaan en te dealen met de situatie. En nou is ook nog bekend geworden dat Heerenveen in de winter nog een andere keeper wil halen. Wat vind je daarvan? Ja, dat moeten ze doen. Dan heb je er 3. En nog Ben Klaverboer, Jan Bekkema. Het wordt nog gezellig druk. Ik heb door de jaren heen zoveel verhalen gehoord over keepers die komen en die niet komen. Eerst zien dan geloven. Ja, dat zei Mickey van der Hart. Voordat we verder praten, jongens, over Mickey van der Hart en de hele keeperscarousel bij Heerenveen. al? Ja, hij is er al. Hij is er al, hoor. bediend. Oh. Ja, nou, staat er maar. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is natuurlijk de vraag. Waar hebben wij on de telefoon? En alle vragen die gaan we nu stellen aan een Nederlandstalige gast. Ja, ik verklap het al een tip één. beetje, Ja, jongens. tip één, Verklap tip het al een één, beetje. tip één. Ja, ja. Jullie mogen nu vragen stellen. We beginnen met jou, René. En de antwoorden mogen, of de vragen worden alleen met ja of met nee beantwoord. Nou, de eerste vraag is voor René. Ben je actief bij Cambuur? Nee. Het is Willem II Heerenveen en Cambuur. ADO Den Haag. ADO Den Haag, thuis. Ik neem toch aan dat je hierover hebt nagedacht. Je wat iets sneller vragen Ben je te stellen. actief geweest bij Cambuur? Heb je samengewerkt met René van der Wij? Ja. Oh. Ja. Goeie vraag. René, waar heb je allemaal gezeten? Ja. Jongens, is dit... Ben jij een trainer? En niet actief geweest bij Cambuur? Nee, nou, misschien wel bij. Harkema's Boys. Ja, dat zou zomaar Of kunnen. Heerenveen. Nou, vraag het. Wie was jouw trainer bij Heerenveen? Jan de Jonge? Ben jij Jan de Jonge? Heeft u bij Heerenveen gewerkt? Wat trainers heb je nog meer gehad daar? Ja, maar die zegt dat een trainer is. Nee. Nee, ja, precies. Was dat Dat wel een weet ik trainer? helemaal niet. En vraag het. Ben jij een trainer? Spelers. Jongens, even een hint. Speler. Oud International. Oud International. Yes, je hebt hem, dan heb je met hem gespeeld in de jeugd en hij is oud international. Van Nederland? Jazeker. Ja. We zitten toch een beetje in de donkere dagen al van de Christ. Bent u Romano Denneboom? Ja! Romano Denneboom.
Ja. Oud-speler van onder andere Heerenveen, Twente, NEC, Sparta en... Harkema's Boys. Harkema's Boys. Ja. Ja, mooi dat je er bent, Romano. Ja, dank u wel. De laatste was wel een inkoppertje dan, hè? Ja, dat was jammer Te eigenlijk. makkelijk, hè? Te makkelijk. Wat doe je tegenwoordig? Ja, wat doe ik niet? In de beveiliging. Ik ben accountmanager bij een mooi kledingmerk. Dat is mijn fulltime job. Daarnaast geef ik ook wat lezingen over mijn carrière, hoe het wel en niet kan gaan. Af en toe voetbal ik nog met de ex-internationals en FC Rebellen. En voor de rest ook leuke dingen. Ja, want je Zijn bent echt bezig. de superspits van FC Rebellen, toch? Super sub, ook daar. Hè? Super sub, ook daar. Want 13 jaar geleden ben je gestopt. Ik heb het even opgezocht. Je hebt keukens verkocht, beveiliger geweest, postbezorger, boodschappenbezorger bij de Albert Heijn. Ja. En ook nog beveiliger geweest op het Mediapark in Hilversum. Ja, ook nog. Je hebt echt niks overgehouden aan je carrière, zeker? Heel veel kennis. Heel veel kennis. Ja, heel veel kennis. Kijk, wat je zegt, ik heb nog meer dingen gedaan. En daar gaan mijn lezingen dus ook over. Dat jongens die nu voetballen niet weten wat voor bereik ze eigenlijk hebben. En als jij jezelf goed neerzet, de juiste mensen om je heen verzamelt, goed investeren, dat je na je carrière ook gewoon nog zonder cashflow kan blijven behouden. Nou, en bij mij is dat iets anders gegaan. Maar ik heb nu goede mensen om me heen en ik krabbel gewoon weer op. Dus dat is even in een notendop, zeg maar, wat ik dan nog meer doe. Ja, maar zo voelt het ook echt. Je bent echt wel een beetje aan het opkrabbelen. Ja, goed, wat je net zegt. Kijk, die banen die ik heb gehad, dat waren niet altijd de leukste jobs. Maar het was ook wel een moedje. Omdat het geld ook gewoon op was. Ik heb een gezinnetje. En ik pak gewoon alles aan. Weet je, kijk, ik heb gevoetbald, ik heb het hartstikke leuk gedaan. Niet altijd de juiste investeringen of de juiste keuzes gemaakt. En dan moet je aanpakken. En dat heb ik gewoon gedaan. Ja. En hoe, want jullie kennen elkaar, jij kent René, want jullie waren samen het aanvalsduo van Harkema's Boys? Nee, hij was in de jeugd van Heerenveen. Of in de jeugd? Ja, hij was het grote talent dat met Mark van Eyck naar het eerste ging. En ik moest dan vanuit B-junior vervoegd naar Aas. Ja, ik moet er wel even onderbreken. Hey, onderschat jezelf ook. René was echt de doelpunt te maken. Echt een hele goede spits. Maar alleen, je moet ook inderdaad geluk hebben dat je die kans krijgt bij één of meetrainen of iets. En echt een goede speler. En goede gast ook, dat is nog belangrijker. Nou jongens, Wat een liefde, hè? Wat een liefde hier aan tafel, jongens. Wat een liefde. Het is bijna kerst, hè? Ja, het is bijna kerst. Maar volg je Heerenveen nog een beetje, Romano? Ja, zeker. Een paar weken geleden vorige maand bij Zwolle ben ik geweest. En ik kan niet elke wedstrijd kijken, maar de samenvatting altijd. En zeker nu ook met Robin en Brian volg ik het wel op de voet. En wel jammer dat ze nu 14e staan, maar ik heb wel vertrouwen dat ze echt nog wel stappen gaan maken. Maar jij kijkt de wedstrijden wel uit? Jawel, zeker wel. Ja? Zeker. Nou, het is soms echt een lange zit, hoor. Jawel, tuurlijk. Maar goed, weet je, Heerenveen heeft gewoon een goede selectie, vind ik. En je moet ook wel wat geluk hebben. In principe, net als afgelopen vrijdag, zou je hem gewoon even over de streep moeten trekken. Nou, kom je een lullige handsbal, penalty. Wel mooi voor Iataren, moet ik zeggen. Maar anders wil je die wedstrijd ook gewoon. En dan ga je toch weer anders zo'n hele week in. En nu toch wel met een redelijke domper. Normaal gesproken moet Heerenveen thuis en natuurlijk van RKC winnen. Ja, maar je zegt Robin en Brian, want jij kent de beide heren, Van Persie en Pinas? Ja, ook uit de voetbalwereld, uit Rotterdam. En ik vind het wel leuk. Het is hun eerste echte klus samen, als hoofdtrainer dan. Bij Feyenoord hebben ze het goed gedaan. Ik vind het gewoon leuk om te volgen. Ja, en de liefde voor Heerenveen is er dus nog. Want ik heb begrepen, je kleindochter loopt in het shirt van Heerenveen, hè? Nee, ik heb 3 kleinkinderen. En laatst was ik dus bij Heerenveen. En heb ik in een fanshop heb ik 3 shirtjes gekocht met hun namen erop. Dus Friesland en Heerenveen betekent voor mij wel veel, ja. Ja, nou heb je ook nog even heb je ook bij Willem II gespeeld? Jazeker. Ja, precies. Ja. Nou, laat dat nou net de tegenstander zijn van Heerenveen. Komend weekend is de cirkel weer rond. Voor wie ben je? Nee, ik ben voor Heerenveen. Gewoon voor Heerenveen. Is dat jouw clubje geworden ook, Heerenveen? Sta je te juichen bij Heerenveen of heb je een andere club eigenlijk? Heb je ook gezongen voor Simon Olsen, is eigenlijk de vraag. Nee, ik heb niet gezongen. Maar kijk, als ik thuis ga ik niet juichen. Maar als ik in het stadion ben, dan sta ik natuurlijk wel op. Tuurlijk, ja. Ja. En vind jij ook dat Simon Olsen op het middenveld moet? Ja.
Ja, ja. Oh, dat is mooi. Dan ben je niet de enige. Ja. Dan ben je niet de Ik zit net enige. even te kijken, Romano. Ja. 132 wedstrijden gespeeld voor Heerenveen. Wat was nou de mooiste wedstrijd die jij voor Heerenveen gespeeld hebt? Champions League heb je gespeeld onder andere. Dat was NAC uit. 3-2 verloren, maar mijn debuut gemaakt. Dus dat is wel echt heel speciaal. En ja, je hebt natuurlijk zoveel mooie wedstrijden voor de club mogen spelen. Inderdaad ook Champions League. Ja, weet je, toen de tijd dat ik daar speelde, hadden we echt een hele leuke groep ook. En ja, goed seizoen ook gedraaid, goede seizoenen gedraaid. En wat het mooie was natuurlijk tegen de top 3. En die had het altijd wel lastig tegen ons. Dus we hebben best wel wat mooie wedstrijden thuis mogen spelen. Zeker. Ja, ik kan Dus me nog wel eigenlijk herinneren. heel veel wedstrijden, ja. Ja, je hebt dan met Aalbeck gespeeld, hè? Ja, dat was echt een... Nee, Marcus Albeck. Ja. Ja, En een van de- niet alleen dat gespeeld, weet je. Ik kwam ook vaak bij hem. En toen hij de transfer maakte naar Aston Villa, heb ik zijn woning overgenomen. Dus we hebben nog af en toe contact. Ik ben wel benieuwd, want ik zie René een beetje hoofdschudden bij de naam Albeck. Ja, ik heb nog nooit zo'n speler Wat dan? meegemaakt. Zo goed? Zo formidabel goed. Maar ook zo'n lief maar, mens. Maar René, Ja? je bent toch met mij aan de telefoon, dus hoe kan je dit nou zeggen dan? Nee, maar dat was echt een fenomeen. Dat was echt niet normaal. Maar ook hoe hij met zijn sport bezig was. Om zijn lijfdag. Altijd fit en altijd leveren. Ja, Ja, had Heerenveen nu maar zo'n spits, hè? dan hadden ze niet gestaan waar ze nu staan. Nee, denk het ook Nee. niet. Denk het ook niet. Romano, mag ik je dank zeggen dat je even te gast wilde zijn? Ja, graag gedaan. Leuk. En René, heb je mijn nummer nog? App mij. En dan gaan we een keer afspreken. Dankjewel. Hartstikke goed. Nog wel Jongens, één tip, yes, René, oké van dan. Romano. Want een accountmanager die vervolgens niet het bedrijf noemt, dat is natuurlijk een accountmanager van niks. Wil je verkopen of niet? Ja. Nee, ja, daar heb je ook wel weer gelijk in. Ik ben nog lerend, hè. Ik ben nog lerend. Oh, is dat het? Nee, dit is het bedrijf van Pim Blokland, de grote geldschieter van Feyenoord. Oh, kijk knap. Dubbel P. Club Dubbel P. We zullen het nooit meer vergeten. Dankjewel, Romano. Kijk, yo, oké, Yo, groetjes. Hoi, hoi. Mooi, die mooiste wedstrijd waar hij het over had, was die tegen dat was Gewilde 2 in plaats van NAC Breda, zie ik. En hij viel in voor Onwuzurike, Romano Denneman. Onwuzurike. Ja, die Nigeriaanse jongen. Onwuzurike? Dat is best wel goed spelen. Nee. Maar dat geldt terzijde. Ja, we hier toe de keepers. Roelof vindt het leuk dat ze wisselen, maar als het Van der Hart jest in het interview met hij Dat weet ik krijgt, zelf niet, nee. als het Noppert jette jest, dan dorst de keepers er geen plezier mee. En uiteindelijk gaat het dat de keepers zo goed mogelijk renderen. Dus dan is het leuk dat je wisselt en dat je nij binnen, dat je iets nijs betinken, vernijend binnen. Maar uiteindelijk, de keepers help je er net mee. Dus maak je het in mijn optiek net wel. Nee, en hij zei ook, hè, want in het interview van ze ben ik weer op zoek naar een orenkeeper. Want Jim Bin, neem eens mij, alle treien wel bekend mij het fenomeen Marktplaats. Toch? Zeker. Ik had er al best volle verkocht georganiseerd. Oh ja? Dan heb je dus een zoekopdracht Ja. en dan kun je dingen invullen, kun je dan ziek je. Maar we hebben nu- Maar dat heb je echt van voetballers. Mark Room. Nee, Transfer Room. Oh, Transferroom. Ja. Transfer Room, niet Mark Room, Transfer Room. En dat is eigenlijk een beetje hetzelfde. En dat is eigenlijk alleen nog maar van voetbalclubs en van makelaars. Maar nou wie er een makelaar en die toch dat het verstandig wie om steeds maar de Weensken, want Jereveen zit er ook op, om dat steeds maar te ventileren en bekend te maken aan een journalist, Sander de Vries Ja. van de Leeuwarden Kranten. Nou goed, dat Vriend is van dus de show, hè? vriend van de show. Zeker. Ja, nou, wat wil Jereveen dan? Want dat zie je alle dan op Transfer Room. Ze willen graag een keeper. Ze willen een spits, dat is logisch, want Karlsbak is net goed genoeg, die maakt fot. Ze Nicolescu willen ook een Nicolescu ook net. Ze willen een Wallis linksback, ook net. dat is ook logisch, want ze hebben maar Ian de Skeulet en die is nou blesseerd. Backup. Ze willen een rechtsback, dat is ook logisch, want ze hebben de treien. hebben Want in alleen net goed RKC genoeg. stuur je er een centrale verdediger. Maar het meest opmerkelijk is inderdaad natuurlijk die keeper. Ja. Dat ze echt nog een orenkeeper hebben willen, want aan het begin van de competitie zei Van Persie toch van, ja, Van der Hart en Andries Noppert, dat zijn beide twee goede keepers. Maar nou dat is pas echt blikken wat die worden eigenlijk wurdig binnen van Persie. Het had ik maar hier scheeld of die deal met J. Gorter wie het er ook om, hè? Dan wie Gorter naar Jereveen kwam en Noppert naar Ajax. En Gorter die woon net. Die zei Die wil ik net committeren aan die keepersvisie van Persie. Nee, die deed ik je zin niet. Nee. Maar nou voor Noppert moet op ziek naar een orenclub? Nou, In de winter? Jereveen wel van hem af. Joh. Hij is vierwaar de best betalende speler bij Jereveen. Stekt er echt met kop en schouders bovenuit. En dat van een keeper die, nou dan wel 6 wedstrijden spelen of 8 zouden hè? 8 wedstrijden spelen, maar nou op de Nee, bank Sais. zit. 8 voor Mickey van der Ja, Hart. oké. En nou, toen Sais Noppert, Nou en ja. nou weer Ian van der Hart. Dat is natuurlijk een hele dure speler dan. Dus je Dus dan- alles valt of steert mijn visie. Jereveen besluit op een bepaald moment om het contract van Noppert op te waarderen, te verlengen, waarmee hij de best betaalde speler wordt van de selectie. Ja. Vervolgens komt er een trainer die het rolering geeft, met spelers, met keepers, werd toch dus de best betaalde speler die je als club als boegbeeld naar voren zetten, die het beste verdienen. Ja, die verliest het door zijn plak. Ja.
Het begint dan toch al jaren, Ja, maar het 100%. omstellen van een trainer die... 100%. En natuurlijk, de trainer bepaalt de opstelling, dat snap ik wel. Maar ja, dit valt net maar ook op de riem in. Nee, dat vind ik... Ja, wat vies je, René? Ja, het is best wel apart natuurlijk. Kijk, je kan een visie hebben. En je kan het bijvoorbeeld zoals Brighton doen en zeggen... nou, je speelt 2 wel, je speelt 2 niet. Dan is het duidelijkheid. Nu werd het eigenlijk volgens mij, zoals het op mij afkwam... kwam het erop neer... als tegenstanders heel hoog spelen met veel voorzetten... dan hebben we die keeper nodig. En als een tegenstander heel laag speelt... dan hebben we een voetballende keeper nodig. Dan speelt die. Maar volgens mij heeft de ene 8 wedstrijden gekiept. Nou, het ging niet echt heel lekker. Er zaten wat kleine foutjes bij. Kwam de andere erop. En nu wordt eigenlijk Noppert ook weer, zat er ook niet helemaal lekker in. En werd er weer gewisseld. Dus eigenlijk lijkt het mij iets meer op een stukje vorm. Maar de keepers, je merkt het nu ook aan allebei. Ze zijn beide een beetje onzeker. Ze weten niet waar ze aan toe zijn. Nee, want ze hebben allebei het gevoel van... als ik nou een flatermatje, dan stin ik een Nijweek weer naast. Kijk, en hij heeft, Van Persie heeft natuurlijk in de top gewerkt. Daar is het gewoon, je moet gewoon leveren. En dat is misschien wel heel anders dan wat deze 2 keepers zijn gewend. Ja. En daarin zullen ze toch wat duidelijkheid moeten gaan krijgen. En als ze nu ook nog op zoek zijn naar een nieuwe... ja, dan gaat er nog wel wat gebeuren in de winststop. Nou, dat denk ik ook, ja. Dus ja, ik denk echt dat Noppert en Mickey van der Haar... die hebben beide geen toekomst meer bij de club. Maar gaat de volgende keeper zich ook hiermee? Ja. Die weet ook wat er gaat gebeuren. Gaat hij hier zeggen, ja, als ik met ditzelfde beleid... ja, misschien wil ik hier dan wel niet heen. Dat kan, hè? Ja. Dat was het op Transfer Room, maar daar kunnen wij net op komen. Hè? Dat was Nee. van Betelli. Dus ik ga bij op Transfermarkt. Dat is een iets simpelere website. Moet je wel constant reclame wegtikken. Maar vooruit. Dus ik heb even gekeken. Keepertje. Ja, ben je er klaar voor? Name dropping. Daar ben ik gek op. Ik ga alleen nog maar zoeken op spelers die nou transfervrij binnen. Of nog een IE-contract hebben. Want ja, Jervin, hij niet hield. Dus maar eerst dat verkeepje. Maar ja, Kostas Lamproe kom je dan op. 33. Kostas Lamproe. Eigenlijk de enige optie. 1,20 meter. Ja. Maarten Paas, maar die maakt volgens Transfermarkt al oor om nieuw kostje. Speelt nou in Amerika. Vind je wel een hele goeie. Ben je voor de lange termijn wel even bezig. Rechtsback, Fosu Mensah, 26. Ja, wil je verder? Ja, ik geef nog maar wat name Linksback. dropping. Ja. Deli Sigraven, dacht ik. 29 jaar. Die zit toch bij Las Palmas. Las Palmas. Maar goed, dat is weer een middenvelder. Leliendal van Volendam vind ik ook Of goed. als linksback dan? Centrale verdediger, El Kayoubi. Jacobi. El Jacoubi, sorry. En spits, ik dacht misschien even informeren hoe het met Bas Dost is. Zou die wel even fit zijn? Ja, wat ik hoorde was dat volgens mij nog niet zo heel veel. Nee, volgens mij ook net. Nee. Nee. Ja, had ik Jereveen wie, maar nou, ja. Ja? Had je een goede keeper gaan willen? Ja. Is het een jouwtje? Ja, zeker. Ja. Dat is vind een ik goeie wel keeper. super. De voorzitter van de supportersvereniging van Cambuur, die had wel even een bompje erop. Want? Die zette ze maar op het iepen riool dat Jereveen op ziek is naar externe financiers om Thijs Jansen van Cambuur te nemen. Nou, ik vind Thijs Jansen een goede keeper. Ja, kijk. Ja, dan mogen ze handen dichtknijpen. Ja, toch? We hebben, zoals je zegt, eindelijk weer eens een keeper. Ja. Hè, van de laatste jaren. Gewoon een stabiliteit. Heerst in de 16. Nee, Sonny Stevens Keeper eigenlijk weer een beetje een fatsoenlijke keeper. Ja. Ja. Al moet ik zeggen, in de KKD vind ik die keeper van Emmen ook heel goed. Hè? Aanvallend echt heel sterk. Voetballen. Ja. En die kan ook nog stappen maken. Ja. Dus, Oké. Nou, ik ben heel benieuwd hoe het komt. Trouwens, even Simon Olsen. Doop is altijd nog wel een beetje een Simon Dolsen adept. Ja. Toch? Ja. Ik heb me intikken dat het ook voor de televisie ex-zongen heeft van... Hey Simon Olsen, ja, la, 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 la. Precies, ja. Allemaal. Ja. nee, niet allemaal. Nee. Maar van, als die dan speelt, waar moet er dan uit? Ja, ik zou heel graag Olsen op een zijsje willen. Maar Ja, oké. ik denk dat Moest dat Kim best Roelof wel van zijn ideale opstelling vregen. Ja, dat is een goed idee. Ja. Hiek dat in de uitzending al Sanneke van Balen? Ja, dat is al een keer zo. ja, is vorige Maar goed, week. wij balen alle jij wel eens. Ja, maar Olsen op zijs zijs, en dan ja. Van Ederuits. Oké, Van Ederuut. Brouwers en Maar Smans. verleden week hier is toch nog een heel verhaal dat Van Ees een geweldige voetballer weer. Maar die gaat er dan toch weer uit. Nee, ik zei dat Dovus Van E helemaal niks. En ik vind Van E voor een midden... Frenkie de Jong-achtige trekjes hier. Nee, ik zei, Hey, maar ik ben jongens, het met me eens. ja. Van E is een prima middenvelder voor een middenmotor in de Het eerste. is Joert Manje 2 december, jongens. Ja. De verlosser is binnen. De Vlosser. Ja, Marcus Linde. Die traint van deze week van Joert Maj bij Jereveen, toch? Zeker, ja, zeker. Dat is Joert voor de allereerste keer. De Zweedse competitie zit erop. Ja, op het allereerste. Dat is de Frenkie de Jong van Zweden, is ze. Goed zo. Nou, nog meer Frenkie de Jongs. Ach ja, werm ik net. Dan eventjes wat vragen. Even Sjen, die we krijgen van Sjoggers. Even heel vlug. Ja. Want ja, misschien is het ook wel zoeken. We krijgen ook wel eens wat vragen binnen van mensen die dan graag willen dat wij die vragen dan hier aan tafel stellen. Even heel kwart, René. Wist toch wel eens in Verbonbrocht met Cambuur? nee, nooit. Nooit. Oké. Roelof, Hellet Robin van Persie de Kriest. Ja. Ja. Steen Alex Pastoor en Johan Hansma ook kleren met oer te nemen? Nee. Nee. Andor doet het koordewut. Hoe zorg je er dan voor dat je een beetje warm blijft in ons het veld? Ja, dat is een goeie, maar laagjes. Laagjes? Laagjes, Ja, ja, oké. ja, En de thermo. les is dan weer voor René. Dick de Boer of Roy Wesseling?
Dick de Boer. Dick de Boer, goed zo. En dan nog een vraag van Dave uit Jesterwoorde. Dave die zei van, ik ginne van u dat René Takkemie werkt in het betellen voetbal. Geert René er zelfs ik van u. Beetje bevoer, kom on. Ik hoop het. Ja, jij hoopt het. Dus Dave het gelijk, jongens. Dave het gelijk. David Gleek. Ja, maar dat wil je graag. Hè? Dat was gezegd bij Genemuiden. Dat was heel graag werk je in het betellen voetbal. Zou je hier nou bij Genemuiden werken? Ja. Het het mooi West, het amateurvoetbal. Nou zie ik Nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Nee, dat is... ik zou ook heel graag naar een tweede divisie of een derde divisie willen. Maar gewoon een nieuwe uitdaging, nieuwe prikkels waar ik me weer kan ontwikkelen. En ja, weet je, het profvoetbal, dan sta je iedere dag op het veld. En dan met het teamproces en de ontwikkeling van spelers. Jij stond daar? Nou, dat weet ik niet. Ik wil het graag. Alleen ja, er moeten kansen komen. En wat ik altijd heb gezegd, ik ga nooit iemand voor de voeten lopen. En als er een kans komt, dan wil ik hem heel graag pakken. Ja, en zolang ga ik gewoon wachten tot er een moment komt. En anders ga ik gewoon naar een andere mooie club. Ja, maar dan heeft goede contact met Henk de Jong. Ja, we spreken elkaar regelmatig. Ja, toch? Iedereen in is 2. Ja, dat moet je Henk vragen. Nee, goed, weet je, dat is wel bekend dat we gewoon af en toe contact hebben. Hij is mijn trainer geweest. En hij heeft natuurlijk ontzettend veel ervaring. Ook vanaf het amateurvoetbal naar het profvoetbal. Nou ja, goed, dan vind ik het wel belangrijk. En voor mezelf ook om bepaalde keuzes en stappen die ik graag wil maken. Om die met hem daarmee te sparren. En dat is gewoon, dat doen we al jaren eigenlijk. En meer is het ook niet. Maar René de koest voor hier naar een BVO. Waar koest hinnen? Ja, dat is niet meer zo interessant. Tuurlijk wel. Ik ben op benijd Westo. Wist je het? Nee, ik ben op benijd. Nee, maar dat is echt oprecht. Het is niet meer. Dat is niet Maar neemdropping is altijd leuk in dit programma. Ja, dat klopt. En Roelof dat net hoors. We hebben Kostas Lamproen, dan krijg ik neemt. Kostas Lamproen. Fosu Mensa. Maar niet uit. El Jacoubi. En dan ook de nieuwe club van René. Ik heb geen idee waar ik heen ga. Nee? Ik wacht het mooi af en het is in die zin rustig. Ik wacht gewoon op de juiste kans waar ik me gewoon weer kan ontwikkelen. Want ook hast net de papieren om hoofdtrainer te worden, maar de zoest assistent die het betellen voetbal willen kennen. Ja, dat lijkt me hartstikke mooi. Gewoon met jonge gasten elke dag op het veld op allerlei manieren om ze te ontwikkelen. En om daarin mezelf ook weer stappen erin te maken als trainer. En nu trainen we 2 tot 3 keer in de week, hooguit 1,5 uur. Kan je nooit alle facetten van het voetballen trainen. Ja, en dan heb je natuurlijk gewoon veel meer tijd. En ja, het lijkt me gewoon ontzettend mooi om daar... Wij kennen die daar natuurlijk wel een beetje bij helpen. Wij vinden het mooi om inhoudelijk over voetbal te praten. Arjen die het dan vaak al. Maar als je clubs die jaren daar dan ik praten over voetbal. Kist dan nou eens uitlezen waarom Cambuur het in die eerste 34 minuten al onder vreed zo moeilijk hier tactisch jongen. Nou goed, je moet dat natuurlijk op een klein beeldscherm. Ik vind dat je er echt bij moet zijn om daar echt een mening over te hebben. Alleen, je hebt ook te maken met een tegenstander. Hè. Het ligt niet altijd alleen aan Cambuur. Het ligt ook aan de tegenstander, hoe die spelen. Hè. En die hebben natuurlijk ook bepaalde kwaliteiten. En ja, wat je nu ook ziet, hè, Den Bosch, die graven zich eigenlijk helemaal in. En Telstar, die heeft gewoon 2 ontzettend goede spitsen, hè, die continu aan het lopen zijn. En als jij op de verkeerde momenten de bal verliest, hoog op het veld, ja, dan moet je restorganisatie wel goed voor elkaar zijn. Dan moet je lopers op het middenveld hebben, je moet power op het middenveld hebben. En daarin zag je wel dat de omschakeling, dat Telstar daar in die zin wel vaak gevaarlijk in werd. En dan moet je echt verdedigen, dan moet je ingrijpen, dan moet je soms loopduels eruit halen. Ja, dat zijn wel bepaalde facetten die in een wedstrijd een split-second worden gemaakt. En als je niet goed staat op het veld, ja, dan kan ook Telstar, die kunnen gewoon ontzettend goed voetballen. Maar dan heeft Lars Lamboy aan de telefoon. Hij heeft deze analyse gehoord. Heel snel. Hij wil je meteen aannemen. Maar waarom rond het dan wel toen Cambuur eigenlijk de formatie van Telstar spiegeling hier? Waarom rond dat toen beter? Nou, je ziet wel vaker hè, dat Cambuur even in het begin van de wedstrijd op een of andere manier een beetje aan het aftasten is. Dat een tegenstander, die krijgt natuurlijk energie wanneer ze scoren. En dan merken ze tegen Cambuur, ja, vaak is een punt is al veel. Daar hopen ze op. Maar als je dan voorkomt, krijgen ze meer energie van, hey, onze speelwijze, dat lukt. Cambuur heeft er in die zin nog niet echt vat op. En je ziet na 35 minuten gaat gewoon in die zin, gaat de bottenbel erop. Het wordt 1 tegen 1 op het hele veld. En er wordt echt strijd geleverd. Want dan krijg je echt duels. Ja, daarin vind ik dat zij heel vaak in de tweede helft sterk voor de dag komen. Dat ze een wedstrijd kunnen omdraaien. Hè? Want ik zit met 2-0 achter. Ik zit nog niet dat ik denk, nou, dit is gewoon gespeeld. Je voelt gewoon dat Cambuur op een of andere manier heel snel weer terug kan komen in een wedstrijd. En Cambuur heeft toch moeite met het maken van doelpunten? Ik vind dat zij meer goals kunnen maken door de kansen die ze hebben. Ja, maar ik zie het bijvoorbeeld op de tribune. Ik zie het te zien naar die wedstrijd van Den Bosch. En dan gebeurt het toch heel vaak in fases, gebeurt er niks.
Dan hebben ze even een onval. Ja. En dan één keer is er weer even een mogelijkheid. Of een kans. Van Balk vaak. Ja. En daarna is het weer gewoon 10 minuten. Nou, dan is het weer onderuit hing je. En dan zit je er nooit weer even op het puntje van de stoel. En Ja, maar noem maar eens een wedstrijd waarbij het 90 minuten lang wof. Dan kom je bij Liverpool dat uit. zie je, dat is de tweede helft tegen Telstar. Wordt het wel de tweede helft, is het met z'n allen. Ja, en dan lopen ze er eigenlijk in die zin ook niet helemaal overheen. Want dat zie je in de score. Maar je ziet wel dat ze veel beter in de wedstrijd Was komen. er echt sprake van een soort van remontada, hè? Oh, een remontada. Mooi wit. Ja, mooi wit. Ja, je zit nu gewoon vaak, ik wel op het puntje van de stoel als Diemers de bal krijgt. Wat gaat gebeuren? Er gaat iets gebeuren, maar je weet nog niet wat. Pauwels, vooral bij Pauwels toch? Ja, en je ziet met de ruimtes, dan is Balk levensgevaarlijk. Maar nu wordt het allemaal wat kleiner. Ja, dan moet hij ook weer zijn ruimtes zoeken. En, Wat vind je van Alhaft? Nou, die is nog niet op zijn niveau van wat hij kan. En je ziet bepaalde momenten in het afwerken dat hij wat onrustig is. Hè, dat het allemaal wat gehaast is. Hè. Hij heeft denk ik dit seizoen ook al een paar goals meer kunnen maken. Hè. Van de week maakt hij gewoon een fantastische goal dat hij naar binnen komt. Ja, dat ze hem vaker moeten zoeken. Ook zijn rendement moet wel gewoon omhoog. Maar dat heeft gewoon met fitheid te maken. Die jongen heeft een tijd stilgestaan. Dat zie je. Als je een tijd niet speelt, dan duurt het ontzettend lang om terug te komen op niveau. Ja, en als je nou een keuze moet maken tussen Thomas Pol of Michel van Sundert? Ja, de specht. De specht, toch? Ja, maar ik vind Thomas Pol, dat is toch eigenlijk een gemankeerde linksback. Nee, dat vind ik niet. Dat vind ik absoluut niet. Ik vind dat hij echt wel goede wedstrijden ook heeft gespeeld. Echt? Alleen het gaat erom, hij heeft nu een linker centrale verdediger waar hij wat op kan steunen. Hij heeft een linksbuiten die aardig aan het voetballen is. Een linker midden. Die linkerkant moet eigenlijk een van de betere zijn van het elftal. Ja, Want er staan hij allemaal goede- ik hield hij de opdracht zodra Pauwels de bal heeft, maar hij er altijd oer heen komen. Want oors heeft Pauwels altijd dubbele dekking. Soms zelfs maar het draaien. hangt er vanaf wat je wil. Hè? Want je moet hem soms ook gewoon 1 tegen 1 laten. Dan moet je juist wegblijven. In Want je Vitesse neemt wie ook- het zei dat Paul juist aan de binnenkant komen moest. Dat Pauwels woen ze heel bewust aan de boetenkant ha. En dat Paul naar binnen komt. Want dan moet vaak een centrale verdediger uitstappen. Dan heeft Pauwels geen dubbele dekking en heeft hij meer vrijheid. En daar kwam natuurlijk die goal uit van Paul. Wie bijvoorbeeld gelokken. Ja, maar de vrije trappen komen ook allemaal bij Pauwels weg. Dat hij in een 1 tegen 1 duel naar binnen komt. En dan kan of schieten of een steekbal of kan doorbewegen. Dus ja, weet je, ze spelen ook nog iets te veel, vind ik. Vooral tegen Telstar. Die maken het heel klein. En die maken de as dicht. Dan moet je er ook sneller omheen gaan spelen. En dan heb je wel met backs te maken die er overheen vliegen. Dat je een overlap kan maken. En dan vind ik dat ze nog iets te veel in het midden lopen te breien. Snel aan die buitenkant. En dan moet je ook via die kant gevaarlijk worden. Dat je daar acties kan maken. Ze staan er wat te laag, hè? Ze staan nu 9e. Ja, vind ik wel. Ik vind dat ze hoger staan. En daar komen ze ook. Als je nou kwalitatief de ploegen allemaal een beetje vergelijkt, hebben ze nu allemaal een beetje kunnen zien ongeveer. Waar horen ze dan thuis, denk je? Top. Nou, ik denk dat ze op plek 3, 4, 5 komen. Dat is echt, dat wil Roelof graag jaren. Eindelijk dat wil iemand Roelof graag jaren. Ik roep het hele seizoen niet al dat ze gewoon top 5 moeten eindigen. Omdat ze gewoon moeten is een ander woord, maar hebben. ik denk dat zij gewoon wel de spelers daarvoor hebben. En je ziet ook dat ze wedstrijden weer kunnen omschakelen. Achterstand raken niet in de war. Nou ja, ik vind het echt een goede ploeg, ben ik echt. Ik vind dat Las Lamboye echt een goede ploeg heeft samengesteld. Ik vind ook dat er meer in zit dan dat ze... Je ziet gewoon de laatste wedstrijden dat er gewoon veel meer zoom in komt. De wedstrijden winnen. En ja, ik zie niet veel ploegen in die echt veel beter zijn of er bovenuit steken. Excelsior vind ik, die heeft gewoon echt een goede voorhoede. Ja. Volendam, dat weet je. Dat is gewoon ook, die hebben gewoon doelpuntenmakers voorin. Kampioenskandidaat nummer 1. Ben Excelsior. Excelsior? Ja. Hoe vies het trouwens dat het nog nooit uit want daar zit natuurlijk wel in meerdere podcasts. Zit wel lekker op die gemak, hè? Bestek vaak hier bij de Hettekamp. Ja, nee, ik vind het altijd leuk om over voetbal te praten. Ja, toch? Ja. En ik als zit Roelof Nuis, die maakt er niks uit. Nee. Liedmanen van Friesia, weet je nog wel, hè? Ja, jij was de Liedmanen van Friesia. Jongens, vriend Wieke, hier wij de prijsvraag. Dat wie, hoe heet de mascotte van PSV? Nou, hoe heet die? De mascotte van PSV? Foxy. Juist. Ja. Wist wat het ek wie? Wit? Siart van der Veen uit Arem. Die wist dat ik. Mooi man. Was Siart. En hij wint de 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen PSV. Dan heb ik nog... Bedenk me trouwens nou, ik zoek van Cambuur kaartjes krijgen voor Cambuur ADO sneun. Maar dat is mooi led. Ja. Kun je dus nog geen oproep van? niet. Nee. Nou, misschien kennen we de oproep nog dwan. Dat kunnen ze net zien laten. Maar dan regel ik wel dat we die kaartjes nog voor sneun. Want sneun is de wedstrijd. Dat is, dus misschien, mensen reageert vooral nou. Maar misschien hebben we wel kaartjes voor Cambuur ADO. Maar misschien nou eigenlijk? Nou, laten we geen naam nemen, maar we weten al je. Ja. Dus dat wordt wel de vraag. Dat moet je heel netjes. Wat wordt de vraag? Bij ADO Den Haag speelt natuurlijk een speler die de oranje jaren bij Cambuur onder contract staan had. Nou weet hij hem natuurlijk alle jaar om wat het gaat. Hij moest voort omdat er al een oren linksback wie. Hij ging naar ADO Den Haag. Is international van Guinea.
Ja. Volle me hint, ik net Jan. Weet je het antwoord? Mail dat dan naar sport@omroepfriesland.nl. Zet je adres erbij, want er binnen een heel soort die dat nooit doggen. Dat moet er wel bij. Telefoonnummer, hoe het net. Want Arjen, wel het dan net. Precies, waar heb ik nog een laatste oproep van de reden knop? Want meestal nee, nog altijd net. Nee, nog net. Maar nee, doe ik net. Zeker net. Nee. Maar wil je in opmerking komen voor die enorme prijs? Mail dan vooral reden knop ek naar sport@omroepfriesland.nl. Savi dit hier nog, toch? Ja, maar in principe horen we zin. Maar het zou zomaar een 16 december gebeuren. Oh, 16 december. van haar redactie. Nou, dat net. Maar wellicht, in principe horen wij u zien. Ja. Maar mochten wij op de reden knop drukken, dan kan mensen voor een enorme prijs in opmerking komen. En de marketingoordeling van Omroep Friesland is nu ook op een hichte. Er komen advertenties te staan in de krant. Oh nee. Ja, dus mensen mail vooral de rode knop. naar Cambuur. Zet dan Cambuur of Heerenveen en mede naar Is dat wat stellen hoe die grote prijs dan? Nou ja, het krijgt bij voetbal. Is dat wat? En het is dus, het is sowieso dit hier, maar het zou echt wel eens 16 december. Ja, dat zou samen kunnen. Dat zou kunnen. Nog één ding, want daar is natuurlijk dat willen heel soort mensen misschien net. Maar hoe komt het nou weer om die bijnamen Tokkie van der Wij? Vind je dat leuk? Ja, nog één keer uitlezen. Ja, dan doen we het nog 1 keer. Nog 1 keer voor de allerlaatste keer. Nou, we speelden uit bij Dordrecht, 90, de Krommerdijk. Nou ja, dat was natuurlijk... er zaten 800-900 man of zo. Dat was niet veel toen de tijd. Nee. En het was in de wedstrijd en ik stond rechts buiten. En de bal werd lang gespeeld door de keeper. En nou ja, die ging dus overal overheen. En die kwam ergens bij onze verdediging. En er was wat scrimmage. En op een gegeven moment werd het de corner of zo. Dus ik loop terug, schakel om. En ineens zie ik er een over het hek heen op het veld. Supporter. Ja, dus die sprintte langs me heen. Dus toen dacht ik, die had natuurlijk al een drankje gehad. Dus ik dacht, wat gebeurt hier allemaal? Maar ik was gewoon, mijn concentratie is niet zo heel hoog. Dus ik was eigenlijk gelijk van, wat gaat hij doen? Dus ik was het hele spel kwijt. En die loopt zo naar het supportersvak van Cambuur. En die schris zo die vlag eraf. Ja. Cambuurvlag. Ja, Cambuurvlag. Nou ja, dan weet je, dan gaat hij terug, gaat hij in de hands. Dus ja, ik dacht ook, dat was eigenlijk spontaan. Ja, dit kan niet. Dus, nee, dat moet net gebeuren. Nee, dus ik erachteraan. En, in de sprint. Gaf me sjoeg. Dan maak ik een bakschuiver helemaal onder het modder. Hij kloot het op en weer terug in het vak. Ja, toen had ik 5 man in mijn nek, maar die wedstrijd was gewoon bezig. Wat voor man zit in die nek dan? Beveiliging? Nee, spelers. Spelers? Ja, spelers van Dordrecht. Want die verdedigers die stonden ook bij mij. En die zagen ook dat ik daarheen ging. Dus ja, dus ik gaf hem een tackle, hij weer terug. En die vlag was gered. Ja, toen stond ik met 5 man en grensrechter helemaal vlag aan. Want hadden ze nog niet van die piepjes. Dus die stonden met die vlag. En ik stond er helemaal alleen. Ik denk, wat heb ik nou weer gedaan? Nou ja, toen kwam Paul van Boekel was scheidsrechter. Oké, ja. Dus die kwam eraan lopen en zo, Van der Wij, wat heb je gedaan? Ja, ik zei, ja, sowieso, ik uitleggen. En, ik heb een supporter hij moet rood en natrappen. Ik zei, maar ja, het was geen speler. Ja, maar ja, ik zei anders, dan gebeurt dit met die vlag. Ik zei, ja, stom van mij, sorry. Dus ja, ik probeer het op een andere toon. Ik zei, maar wij krijgen altijd boetes. En ik zei, ik verdien niet zoveel. Dus ik zei, als ik nou een domme gele kaart krijg voor Royke, dan ben ik aan de beurt. Oh. Hij zei, maar ik ben voetballer geweest, ik snap het ook wel. Hij zei, maar het kan niet, ik moet jou echt rood geven. Ik denk, nou ja, dan ben ik aan de beurt. Hij zei, ik vind het ook wel mooi. Hij zei, doorvoetballen. Dus kwam ik er wel goed vanaf, ja. En dus, toen tiet? Ja, toen kwam ik op het stadion en ik had toen ook nog wel iets langer haar. Dus ja, toen zei ze, je hebt ook een tokkie, joh. Nou, ja, dat is... een beetje uit als een tokkie. Ja, een beetje wel. Nee, maar dat is... Het zijn nauwelijks beelden van, volgens mij ook, toch? Ja, als je het goed zoekt op YouTube staan ze er wel? op. Maar goed, ja, ik was jong en ja... Wie dat in dezelfde tijd, dat stou ik naar uitwedstrijden reekbommen mijn naamst? Wat nam ik mee? Rookbommen? Heb ik nooit of mee. Stinkbommen? Ja, die. Sorry, stinkbommen. Nee, dat was in mijn amateurtijd. Oh ja. Stinkbommen in de kleikamer van de chinstander. Ja. En dan de deur dicht doen. Veel plezier ermee. Ja, nou goed. Dus, ja, ik hou daar wel van. Ik vind dat wel mooi. En, Hast er bij geen muiden nou ook, want dat is natuurlijk keurige, netjes, bijbelbelt, keurige jongens. Hast ik van dat soort types? Nee, had ik maar wat meer boefjes gehad dan... Nee, wij hebben een fantastische groep nu. En volgens mij is die tijd is er ook niet echt meer dat er echt van die boefjes volgens mij van vroeger waren. Voor mij is dat er... Allemaal keurige jongens tegenwoordig. Allemaal keurige jongens? Ja, alleen nog bij Heerenveen ben ik al je keurige jongens. Luc Brouwers misschien? Luc Brouwers. Tak een week, hè? Hey. Zit hij hier aan deze tafel? Luc Levert. Kan je het even uitleggen? Ja, precies. Kan hij nog meer volle onverstandige uitspraken doen? Hopen we wel op. Dat hopen we eigenlijk wel, ja. Dat hopen we wel. Jongens, we zijn er rond de overdenkingen. Zo. De overdenkingen. Nou. En de eerste is van Roelof. Simon Olsen of Luc Brouwers? En teken vol om. Nee, wie zit hier, hè? Simon Olsen of Luc Brouwers? Simon Olsen. Tuurlijk. Ja? Mooi man.
Nou, dan is het ook Nijwieken wat u te lezen. De eerste instatie voor Nijwiek Ja, is dit staat ook al klaar. klaar. Die is ook clear. Dan geven we Kan wel naar uitleggen. Andor. Transfer Room of Marktplaats? Ja, Marktplaats, 100%. Ja, Marktplaats. Ik ben er riek van worden. Goed zo. En dan de les is voor jou, René. Hertenkamp of de Sportcast? Nee, ik ga voor de Hertenkamp. Zo is best hier. Jongen. Ik kan je niet in de steek laten, hè? Nee, dat is ik Nee, helemaal dat zo. zit Ik je vond elke het, week. Die betalen wel. ja, zo is het. Zo is het ook wel weer. Hè? Maar nou, Hij wordt een wezenlijk stil. zo, dat is heel verstandig. Hartstikke leuk als de weer is, René. Ik ben Nijwieken? bovenuit, zo maakt Diemers het is uitsturen goedkeuren. Dat weet ik eigenlijk niet. Nee, Hebben we kritisch nog, hè? heel Maar kritisch. inhoudelijk, hè? best. Maar inhoudelijk nog? Zit Nou. het Jip Gong in? Nou, nou, ik zal hem maar weer... Wat denk je zo? Nee, ik heb geen idee. Ik hoop het. Nee, ik hoop het Maar, ook. maar dat zou spiegelen. Ja, spiegelen. Maar hij is zeer inhoudelijk. Ja. Zeer inhoudelijk, ja. Dan nou wie voor Rolfweg in Sleep, de nou in het spiegelen. hè, toch? Kostas Lambro heb ik genoemd. Kost een slapproef. Inhoudelijk wie het eigenlijk een uitstekende aflevering. Dat Goed zo. Nogmaals, het gedanken René. En Nijwieken, dan zit je dus de onvierder van SC Heerenveen, Luc Brouwers. Of toch misschien Simon Olsen. We weten het net. Nijwieken, dag.